Nou, goeie. Goeiedag. Dag. Wij zijn van Omroep Friesland, van hier. Nou, ik zou zeggen, kom erin. Dat was mij hier jou eens bellen. Ja, kom erin. Ja? Ik ben boekenbaas en de vrouw is binnenbaas, hè? Oh ja? Ja. Zo. Oh. Nou, die komt maar uit. Ja. Nou, goeie. Nou, heel wat. Goeie netmoeken. Je gaat naar dat programma wat hij mag, de bank. Ja. Hè? En nou, zou het museum komen te zien. Vrouw had Ja. maken. Ik 20.000 stekjes. 20.000. Ja. Net een beetje. Dan ging mijn man te melken. En dan elke jongen van jou geven. Nou, dat je zou je horen, dan heb ik 3 treden. En dan knipte ik van de oren, dat is het overal, wist je wel. Ja. Dan lijkt het wel kleer. Zo. Weer op de West-Friese flora, daar in boven Karspel. Daar gingen we elke keer heen feitelijk. En die dachten, wie mij, nou ja, zo'n famke van hier, dat zie je toch, weet ik het. En daar stond die man, die zei, dit ik wat voor je? En toen zei je voor dadelijk. Ik zei je een vrouw, kees toch wat honger? Ja. Ja, zei ze. Nou, ik zei, een keipbeurt. Dat weer april 1989. Oké. Tje, en het kostte 139,50. En in juni 83 hier is het klaar. Tom maar. Maar mijn man had me altijd zo gestimuleerd, ja. En net als geen of 6 of wetten beduren of zo, maar weer gewoon, nou alles een beetje op tijd. Dat is nou dit en dat. En dit weer bij de West-Friese flora, nou. Ja. Kent het En gewoon, ik het zeg ja. kleed kregen we mij, de doek. En het jas stuurden ze. Een schone doos vol jas. Ja. En er weer zo volle dat de vrouw had er nog 2 vingerwanten van breiden voor de dochter. Nu moest dat weer. Ja. Nu moest die worden schoon. Dat zit ik in uw familie. Dit heeft mijn mem nog geduurd. Na een week werd ze 90. Ja, Tje. en Theo is nog niet onze. Nou, Roken net en we drinken net. is dat het geheim? Ja, dat Ja. is het geheim. En een soort in het greenboeten, hè. Want het is hier al je green omheen. Steek je loon, bos erbij. Het is een hectare groot. We hebben nog wat herten achter huis. Zo. Ja. Dus je komen de dagen wel terug. Oh, man, ja, nu heb ik het helemaal druk. Want zij kennen niks, ik met, ja, oerlijk verzwargen. Ja. En gaat dat goed? Dat weet ik nou, dat wil wij goed hoor. Nou, en dit hier wij vliegen hier. Zo. Zo lang. Ja. Dat is een hein. Ja, heel lang Dat is ja. een hein. Maar Ja. hoe ken je Maar- elkaar dan? Want jij komt van wat zijn? Ja, mooi zien. Nou, Oh ja, bij de moeder. Wij zijn verzainder, ik ben verzainder. Kom je ook van wat zijn? nee, ik ben dokter en toen ben Oh. wij, dus toen ik een hier draaien weer ben we naar de Lemmer verhuizen, Brekkenpolder. En daar hier er weer een boerderij van de baron Rengers. Zo, en daar ben ik, nou ja, de eerste dikke 20 jaar. Hebben daar wennen. Ja. En we En kennen... op mijn jeugdmeeting troffen wij elkaar. En wie het met 10 raak? Nou ja, ik mocht wegkomen. Nou, dat is wel heel wat, no? Maar je hebt altijd de pleats aan. Ja, wij hebben Dit is- onderwijs. Wij hier geen opvolgers. Dus jongens die hier leert, de oudste die is 40 in de Maar geen Limburg. even zitten hoor, die heb ik het net. En het tweede die is technisch, die is naar Philips gegaan in Eindhoven. De derde wie uw dochter, die stond is wie het onderwijs. En de jongste zei, ik ga in Amsterdam studeren. Nou, Ja. wat mij dan. En we zitten daar. En we zijn begonnen met een dikke 30 k, 35.
40, 44, 50, 54, 60, dat iets aan de 70 daar. Daar werden staan. En ik ging geen opvolgers. Maar ik ben wat jong, 51 jaar, 57. En ik belde de boekhouding. We Ik heb zelf verkocht. En je rekken. Ja. En wat heb je daarna niet dan? Nou, zo jaren, je bent gek. Trouwambten. Trouwambtenaar, 250 per keer, even trouwd nog. Dan zei de vreemde me was, hoe kan een boer trouwen? Ja, hoe kan een boer trouwen? Ja. Ja. We hebben nooit verveeld.